De ouderanszorg van het failliete Passana werd oernaam door Kwadrant Zwargroep en Zuidoostzorg. 80% van de maaiwerkers kent maaioer, 28 arbeidsplakken in Verlen. Zwargroep Passana hier verpleeghuizen in Dokkum, Veenwouden, Ternaat, Metselawier en Hollem op het Ameland. Meer dan 600 mensen kwamen juist jong oud op de informatie over een nieuw asielziekencentrum in Balk. Het COA wil een centrum bouwen litten waar 400 mensen van de randen van het dorp en het daarvoor de stiepen van de gemeente. In het dorp zelfs is dit een soort weerstandje in de talvlechtelingen. Ik ben de zwaar genoeg de vaardigers en hoe dat de squal net wel onkennen. De brand in de loods in Haas is juist middag mogelijk veroorzaakt door een hemkwekerij in een gebouw naast de loods. De politie heeft een 34-jarige Haaser aangehouden als verdachte. Na de brand deed de politie onderzoek naar de oorzaak van de brand onder de Zeepziederstritten. Bij de brand is ik asbestvrij kwam. Het Nederlands voetbalteam onder een jontje heeft een pleest voor het Europees kampioenschap. Oranje woest in de laatste wedstrijd op het veld van de Harkemaarse Boys maar 4-0 van Zwitserland. Heerenveen-speler Pelle van Amersfoort stier mij onder basis van het succes. Hij scoorde eerder al die enige goal en wint ook belutsen bij treien van de 4 goals. Joen en vannacht wat buien, stiert een matig onkrachtige westenwind, voor een gratis 4. Morgen heeft ik nog een bui, ik de zinnen erbij. Temperatuur 8 graden, de noordwestenwind is matig onkrachtig.